En dan zijn er vissen bij die niet meer weten, ben ik nou een meisje of een jongetje. En die hormonale verwarring bij de vissen komt door ons, de mensen. We gooien medicijnen weg die via het riool in het water terechtkomen. En dat tast het ecosysteem aan. Omdat er in de medicijnresten ook bijvoorbeeld voorboedsmiddelen zitten. De pil, heel simpel gezegd. Om die medicijnen uit het water te filteren heeft deze zuiveringsinstallatie in Simpelveld een primeur. Ja, dit is het actief poederkool wat we doseren op RWC Simpelveld. En dat gebruiken we om medicijnresten te verwijderen. En dan gaat dat via die leidingen naar de reactors die daar staan. En in die reactors wordt in ieder geval het vuile water, daar doen de bacteriën hun werk. Op bepaalde momenten wordt dan die poederkool in het proces gebracht. En dat betekent dat de medicijnresten die in dat vuile water zitten, dat die dan ook gebonden worden. Door de nieuwe techniek in Simpelveld wordt het rendement van de verwijdering van medicijnen sterk verbeterd. Van 30% bij een reguliere zuivering naar ruim 80% nu. Ja, het poederkool heeft dus een adsorptievermogen. Er zitten als het ware kleine poriën in die bijvoorbeeld de medicijnresten kunnen opnemen, maar het kan ook andere microverontreinigingen opnemen. Maar ja, het doel hier is wel echt de medicijnresten. Simpelveld is voor dit stukje even leading in Nederland en zelfs in West-Europa. En dat is goed nieuws voor de vissen, want het water van deze zuiveringsinstallatie gaat terug naar de IJzerbeek. We hebben het dus nog schoner gemaakt, maar dan moet het nog steeds via de beek. Uiteindelijk gaat het helemaal naar de Maas toe. Dus hier alle visjes weten of ze mannelijk of vrouwelijk zijn. Zo zou je het kunnen zeggen, dat het misschien wat duidelijker wordt, ja. Ja, dat klopt.